Nou is de natuur hier nog de baas, maar als de plannen van Tulip Oil zetten worden, wordt je bij horen hoe een peer hier misschien wel gas woont. Er komt nou een sterk tjenloert van het eiland, want de skilgers komen in verzet. Men is ontzettend geschrokken van dat dit al dichtbij zou kunnen komen. Dus wij proberen als actiegroep mensen te informeren en te mobiliseren om hun tegengeluid te laten horen. En dat tjenloert sjog hier op een soort plakken onplakt. De protesterende eilandbewoners binnen duidelijk hoe warmt de gaswinning je net kan. Je zit hier aan het Natura 2000 gebied. We zitten hier midden in de natuur waar een heleboel regeltjes gelden om juist de natuur te beschermen. We hebben hier een locatie, nou ja, je ziet hoe prachtig het is. Daar zou geasfalteerd moeten worden. Er komen hekken omheen, er komen lampen op te staan. Dus de natuur hier, die heb je niet meer als hier een gaswinningsveld komt. Het verzetje in de plannen is ook duidelijk breder als alleen een aantal mensen in een actiegroep. Ik ben tegen. Dat hoeft van mij niet. Nee, liever niet. Waar ben je het meest bang voor? Scheuren in mijn huis. Ik ben erop tegen. Waarom? Wel, ik denk dat je dan een heleboel zwaar verkeer krijgt en drukte. Dus voor mij hoeft het niet. En gaat u er ook actief actie tegen voeren? Doet u er iets tegen? Of? Ik heb een poster op mijn auto. Thuis op het raam. Het wordt nog een tour om de eilanders te uitzoeken op de eerste officiële informatiegeerkomst van de joen. Maar dat is echt net de bedoeling. Ik denk dat het belangrijkste is dat we natuurlijk ook laten zien wie we zijn, wat we willen. Maar ook dat we natuurlijk de reactie van het publiek voldoende naar ons toe laten komen om daarover verder goed na te denken.